Ja, goeie, daar wien we voor een hartstikke mooi vlagje. Ik ben onderwijs naar het LTO-debat. Nou, dat wordt natuurlijk wat. En dan kan ik daar wel heel wat over zeggen. En dat zeg ik zeker doen. Maar voordat ik dat doe, wil ik eerst eens even praten met iemand die er echt doel door had. En daarom ben we hier bij Jitse Andringa, jawel, op de Borkerij. Ja, Jitse, dan ben we hier even. En we zitten natuurlijk in Noord-Eerst-Friesland. Wat zijn nou, nevens die, de kernkwaliteiten van dit gebied? Ja, de groen. Het is een ongelooflijk vruchtbare groen zitten we hierop. Heel geschikt voor landbouw. Dit is bijvoorbeeld een dubbeldoelkoop. Hij is, wij nemen het reed en robuust. Reed en robuust, kijk eens mij. Nou ja, en als je voor reed en robuust kiest, dan krijgt een stukje meer kracht. Ja, dus je moet wel kiezen voor reed en robuust. Boer in natuur, hoe zit dat nou eigenlijk? Ben je een vijand of vriend? Nee, we zijn absoluut vrienden. We hebben de natuur nodig om van te leven en we moeten ermee gaan werken. Want dus je werk je eigenlijk in de natuur en dus moet je er goed te passen. Absoluut. Ja, zeker. Maar alles had wel zijn prijs. Alles had zijn prijs. Dus hoe groot u ze bijdragen en dan denken we een weidevogelbeheer en dan een bepaalde extensivering van gebruik van loon. Ja, daar zit een bepaalde prijs om boen. En op het boeren hier moet het wel uiteindelijk weer binnenkomen. Op het boeren hier moet het wel binnenkomen. Dus we willen van alles, ja. Maar alles had wel zijn prijs en daar moeten we goed rekening mee houden. Absoluut. Maar Jitse, wat is nou correct de toekomst van het boerkje? Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Waar we hier steen, dat is natuurlijk het gevolg van 40 jaar landbouwbeleid. En de keuzes welke we maken, uiteindelijk is toek en creëert boertje de toekomst. Maar we kunnen net van joert of morgen alles over de kop smieten. En we moeten erop passen dat we net bij met badwater voortspelen.